Vandaag is het de beurt aan Oliver Veldballen, Bart van Brakel en Bob Schepers. Welke oude Cambuurspeler draagt de bijnaam Mr. Cambuur? A. Johan Abma, B. Jan Bruin, C. Davy Veldman. Oliver, dit is jij. Weet je dat? Nee, hè? Ik heb geen idee, man. Jan Bruin? Voor mij is het A. A, toch? Johan Abma, ja, ik denk ook. Ja, ja, ik ook. Weet je, ik denk het ook. Oké, dan goed, dan wel hè. Pas de volgende. Be together as a team. Ja, oké. Nummer 28. Het onofficiële clublied van Cambuur is Woonskip. Welke Leeuwarden zangeres zong dit bij Cambuur inmiddels beroemde lied? A. Gerda Okkema, B. Anneke Douwe, C. Denise Rivera. En jij die hier? Nee. Jij? Nee. Dan is het B. Anneke Douwe. Sorry. Goed gedaan, Bob. Oké. Makkelijk, hè? Ja, zeker. Nummer? Is dat geen nummer? Maar... Nee, geen nummer. Michiel Hemmen heeft tot nu toe 155 wedstrijden gespeeld voor SC Cambuur. Maar wij zijn voor de club zomer in België. Ja, maar... Je hebt de read them. A. KWC Westerlo. B. ESB. Giel. Giel. C. KW Kortrijk. Kortrijk. Volgens mij... Kortrijk. Wil jij zeggen Westerlo? Kortrijk of Westerlo? I think it's... Westerlo. Ja? I think so. A. A. Volgende. Ja, 9 punten. Nou, lees maar voor. Nummer 24. Wie van de huidige selectie is het oudst? A. Bartolomé Opetje. B. Martijn Barto. C. Robert van Boksel. Ik denk van Boksel, hè? Opetje is not 30, Martijn Barto is turning 30 en Robert is like 40. Hij is 45. Ja, Robert. Opa. Robert van Boksel. Opa Robert. Ja. Man. Gemakkelijk. Zo. Geen hoofdlijn, hoor. Nee. Oeh, hoeveel seizoenen heeft Levchenko bij Cambuur gespeeld? AG, B1, C2. Ik heb het laatst het gelezen. Nee joh. Ja, het stond in het programmaboekje laatst stond hij een keer. Volgens mij was het, ja, het is sowieso 1 of 2, want dat stond erin. Maar ik denk, ja, moet ik gokken, hè? Ja. Zeg jullie, 1 of 2? Ik heb geen idee. Jij hebt alles goed gedaan. Levchenko, ja. Ik zeg 2. B, C bedoel ik. Yes! Kan scoren! Het drietal veldballen van Brakel en Schepers waren foutloos en haalden het maximaal aantal punten van 15. Daarmee gaan ze samen met Bijker Leeuwin en Barto uit kop in de Cambuurquiz.